Goedemorgen en welkom bij Zaterdag Live, de talkshow van RTV Discus, aflevering nummer 29 van de tweede jaargang. En vandaag hebben wij voor u de actuele en culturele weetjes met Lilian Mulder, de grote ukulele show, ouderenbeleid, ouderenbetrokkenheid bij de school, de voorstelling Zand en Veen en het jaarverslag van de gemeentelijke ombudsman. Vervolgens kijken we en gluren we in de agenda van Marika van Doorn van D66. Dan het stamtafelgesprek. Dat gaat over de deelauto. We praten erover met Walter Drescher van de Natuurlijke Stad, Wim Schutten, testrijder Natuur en Milieu, Ed van Savoyen, specialist bij Spark, en Marika van Doorn, het raadslid van D66. Helaas vandaag geen live artiest en dan doen we het met onze opnames uit de muziekstudio. Maar nu eerst de laatste weetjes van de nieuwsdek met Lilian Mulder. Dit is Haaglanden Actueel. Een greep uit de actuele zaken in de regio. Ja, Lilian, wat heb jij voor ons verzameld? Nou, goedemorgen Joop. Allereerst is braderie op de Leiweg vandaag, tussen 9 en 5. Dus mooi weer. Mensen kunnen dan nog eventjes een kijkje gaan nemen.